vroeger en vandaag doorlee een leven tussen. Zo handig als de meester had, zijn klassen zijn al klussen. In een tet van 3/4 boks en klompen, vong een jongen op school nog volop klap en stompen. Als hij niet oppaste bij de mister, ach het nou begekt een hel aan de school voor het iste. Kon de vroege raadnoot niet aan schrijven, dan moest in het vollokaal wel rustig blijven. Want als ze hoorde, gongden ze al beuren, kriegen met een schop, nee ze moesten ook niet horen. En zuster Marie, wel potverdriet, die had de winterronde. Ze stond er voor haar klaslokaal als een waar dragonder. Tussen vroeger en vandaag doorlee een leven tussen. Zo handig als de meester had, zijn klassen zijn al klussen. Nou zijn op school de jong wordt heel wat vrijer. Zag voor de mister, dat verdwijnt steeds wijer. Hij zal geen jong meer tegen de oren peren, al krullet er hassie, zijn kont maar durft te keren. Nee, de jong en nou geen schrik meer van de mister, en een beter verhouding bij het leren is er. Leesmoeiers gaan het beeld voor het mee bepalen, van strengheid veld op school geen eer meer te behalen. En straffen, nee dat doet hij niet, al zal het nog zo krullen. Hij heeft er met die inspraak wel zijn eigen loten kullen. Tussen vroeger en vandaag doorlee een leven tussen. Zo handig als de meester had, zijn klassen zijn al klussen. En denkt hij aan zijn eerste school met van die afschuimbanken, dan krijg je het wel eens te goed en kan hij grif wel janken. Maar als hij dan die speelplaats ziet met al die bonte kleuren, dan denkt hij het is zo koud nog niet, het blijft eens kon gebeuren.